Eline, kan je mij horen? Jazeker. En wij kunnen jou nu ook horen. Ik heb je net laten zien. We zitten hier met een aantal mensen in de zaal. Jij kan de zaal niet zien, hè? Nee. Dus je zult het even met mijn beeld moeten doen. Hallo? En ik heb net uitgelegd, Eline, dat ik jou gisteren pas gevraagd heb of jij jouw verhaal wilde doen. En jij mijn redder in nood was en dat jij dat graag wil doen. En ik wil eigenlijk als eerste aan jou vragen, misschien kan je je even voorstellen even wat jou is overkomen en waarom jij tot drinkvoeding, veroordeeld is een veel te groot woord, maar waardoor jij het met drinkvoeding mag doen. Ik ben Eline Keuken, ik ben 78 jaar en ik ben 18 jaar geleden geopereerd aan toonkanker met een verlamde operatie in de toenmalige Dania Bunhoed. En daar heb ik een lap uit mijn onderarm aan overgehouden, die wat royaal is uitgevallen. En daardoor praat ik ook met een beetje een dikke toon staan. Dus het was niet meer mogelijk, dus het werd zonder voeding. En daarna, na tijdje zonder voeding, werd het deeglijk. En toen ben ik zelfs in mijn handen begonnen met proberen met zacht blijvend voedsel weer een beetje normaal te eten. Eline, je mag even wachten. Dan ga ik het even vertalen, want je valt soms ietsje weg, maar ik hoor wat je zegt. Je bent begonnen met zondevoeding. Na de zondevoeding ben je zachtjes aan weer begonnen met babyvoeding. Klopt dat? Is dat wat jij zei? Ja. Ja, maar jou bent nu heel goed te verstaan. Dus je ietsje dichterbij bent. Oké, ik ga dichterbij. Ja, veel beter? Veel beter. Oké. Maar het ding voelen en veel gelukkig tijdblijven laten tot bijvoeding. Op momenten dat als andere mensen iets eten dat ik niet wil eten, had ik altijd als bijvoeding flesjes bij me. Je had, ik herhaal het even. Je had in drinkvoeding in eerste instantie als bijvoeding. Dat als je ergens was, wat je niet zelf niet mee kon eten, had je flesjes drinkvoeding bij je als reservevoeding. Ja. En zo blijft het nog steeds eigenlijk. Zo blijft het nog steeds. Ja. Want het slikken is de laatste jaren ook naar aanleiding van de laatste bestralingsschade dus moeilijker geworden. En ik verslik mij dus heel vaak. Ja, ik vertaal het nog even. Wat er aan de hand is dat je vooral last hebt van late bestralingsschade, waardoor het drinken of het eten steeds moeilijker eigenlijk wordt. Dat het in het begin best wel beter ging, maar dat je eigenlijk steeds meer toch een soort veroordeeld bent tot de drinkvoeding en dat je heel veel problemen hebt met verslikken. Dat klopt. Maar ik probeer zoveel mogelijk normaal te blijven eten. Maar dat betekent dat alles zacht en glad en glijbaar moet zijn. En daarbij is de staartmuskel mijn beste vriend. Ik herhaal het heel even. Want je bent best goed verstaan, maar niet iedereen heeft oren die jou kunnen horen, zullen we maar zeggen. En wat jij zegt is, ik probeer zoveel mogelijk gewoon te eten, maar het moet allemaal wel zacht en glijbaar zijn. En je liet het al prachtig zien. Voor jou is onontbeerlijk de staafmixer. Volgens mij gaat hij zelfs mee op vakantie, hè? Hij gaat overal mee naartoe, want je kunt ze maar beter mee verlegen zitten dan onverlegen. Beter mee verlegen dan onverlegen. Ik herken mijn moeder in dit. Ja, maar het probleem met drinkvoedingsflessen
vind ik toch wel beter voor even aanhalen. Als we zo veilig zijn. Je wil het probleem met de drinkvoeding toelichten. Ja, ik heb best wel wat problemen met drinkvoeding. Want toen ik ermee begon, op advies van de diëtiste, was het op jeugdbasis. En omdat melk op melkbasis wat extra slijm heeft. En op zakbasis krijg je te weinig calorieën binnen. Dus was het advies? Neem flesje drinkvoeding op jeugdbasis. Als je even wacht, Eileen, dan leg ik het nog even een keertje uit. Je hebt op advies van de diëtiste ben je ooit begonnen met yoghurtbasis. Melk is voor jou te veel slijm en fruitflesjes hebben te weinig calorieën. Dus op advies van de diëtiste gebruik je drinkvoeding op basis van yoghurt. Maar dat is nou het geval. Ik bestel mijn drinkvoeding bij Sorgente. En tot mijn stomme verbazing is er nog maar één flesje yoghurt in één smaak te verkrijgen. Dus ik ben nu veroordeeld tot alleen maar frambozen. Dus ik wist dit verhaal natuurlijk al. Ik leg het nog even uit, Eline. Het probleem is dat ze bij de huidige leverancier op dit moment smaak is op yoghurtbasis. En gisteren zei ze, dus ik doe het al, ik weet niet hoe lang, met frambozen of bosvruchten is het, hè? Frambozen, ja. En als je bij nutritionist kijkt, dan hebben ze helemaal geen drinkvoeding op yoghurtbasis. Hebben ze geen? Nee, het beste bevat. Ja. Ik ga meteen even die vraag stellen, Eline. Want ik heb hier zowel Sorgente als Nutritia in de zaal. Dus ja, ik ga uit de eerste hand dit meteen even vragen. Klopt het dat er nog maar één smaak drinkvoeding is met op yoghurtbasis? Ik denk dat er nog één leverancier is die drinkvoeding op yoghurtbasis heeft. En dan kijk ik naar Nutritia. Klopt het dat jullie geen drinkvoeding hebben op yoghurtbasis? Nou, Eline heeft echt met jullie nog wel wat te herstellen, hoor. Eline, alleen daarom is het al leuk dat je erbij bent. Nee, maar dit is dus een probleem. Heel veel mensen hebben dus... En ik weet ook wel dat slijm subjectief is, hè. Dat daar verschillend... Toch ervaren mensen het wel zo, hè. Dus in die zin... Nou, moeten we zo misschien nog even een robbertje vechten in de coach. Ik neem het voor je waar, hoor, Eline, hoor. En dan moeten we eens kijken of we daar wat aan kunnen doen. Want dat is natuurlijk wel reuze vervelend. Als je hele leven alleen, hoe lekker frambozen ook zijn. En misschien, Eline, ik neem het heel even omdat je slecht te verstaan bent. En dan pak ik zo het weer, gaan we zo weer samen weer verder. Eline, als jullie het magazine straks, wat jullie in de stand ook kunnen lezen. Dan, Eline verzorgt voor ons de receptenrubriek. Dat betekent dus dat Eline echt... heel veel verstand heeft van heel lekker eten. Met heel lekkere dingen doen. Kijk, mijn assistente. Eline, die komt even jouw receptenrubriek laten zien. Zie je? Oh, leuk. Ik wil heel even aanvullen dat... In het nieuwe magazine. Een heerlijke brie soufflé hierin heeft. Echt de moeite waard. Kijk, laat hem brengen. Dus, en dan is het natuurlijk, dus het is niet zo dat Eline niet creatief is met eten. Dus die kan ontzettend creatief koken. Maar dan nog heeft ze het gevoel dat ze veroordeeld is tot flesjes. Want ik begon natuurlijk niet voor niks met het woord veroordeeld. Want ik weet natuurlijk een beetje hoe ze in elkaar steekt. En het is natuurlijk reuze jammer dat iemand die zo gemotiveerd is op het gebied van eten. En ik wil geen klaagzang, want dat is het niet. Helemaal niet. Want ik wil altijd kijken naar oplossingen. Ik denk de mensen die mij kennen weten hoe ik in elkaar zet. Ik zoek altijd naar de mogelijkheden om het wel te kunnen. Het is ook reuze jammer dat iemand die zoveel ervaring heeft met eten en drinken. En dat ook heel goed kan. Dan veroordeeld is tot drinkvoeding met frambozensmaak. Ik begrijp van mijn collega in de zaal dat we een beetje vaart mogen maken, Eline. Heb jij nog een take-home message voor de zaal? En wat zeg je? Oh ja, dat is Engels. Nee hoor, dat kan je wel. Ja. Heb jij nog iets wat je aan de zaal wil vertellen dat in ieder geval hartstikke belangrijk is?
Nou, probeer zo lang mogelijk, zoveel mogelijk normaal te eten. En normale smaken te houden. Want je hoorde ook aan de diëtisten dat ze toch wel heel erg het geneus uitkwam. Als ze altijd een maand beenvoelingen moesten gebruiken. Dus als het niet goed, bij mij is het echt geneus gevallen. Ik wil echt niet mijn hele week aan de beenvoeling. Want dat is niet te doen. Toen wij onze website lanceerden, als even moeilijk is, toen heb ik 3 thema's aangehaald. En dat was, als je zo'n ziekte krijgt, dan zit je met een gebakken peer. Dan loop je hele leven in de stoep. En dan zit je in de puree. Ja. Nou, dat zijn allemaal dingen die je kunt eten. Dus maak van je probleem mogelijkheden, dat zou ik willen zeggen. Ja, ik herhaal het even, Eline, want ik weet precies waar je het over hebt. Toen wij Eline heeft ook meegewerkt aan de website Als Eten Even Moeilijk Is. Daar heeft zij ook heel veel recepten op gezet. Dat hebben wij toen gepresenteerd op onze ledendag. En daar heeft Eline toen een soort cabareteske presentatie gehouden over dat je vooral ook normaal moet blijven eten. Want dat als je alleen maar aangewezen bent op drinkvoeding, je leven in de soep kan lopen. Dat je dan met de in de puree kan zitten, met de gebakken peren zit en allerlei van dat soort uitspraken. Nou, ik vond dat meer dan gevat. Eline, ik wil je ontzettend bedanken dat je toch zo was. Het was een beetje met horten en stoten, maar ik denk toch dat de meeste mensen echt de kern wel hebben meegekregen. Probeer zoveel mogelijk goed te eten. En in onze stand kunnen jullie dat ook zien. Kijk ook op de website, dat boekje van het AVL. Dat bevat echt lekkere dingen. Het hoeft echt niet gepureerde babyvoeding te worden met zo'n beetje grauwige, grijze ellende smaak. Probeer er wat van te maken. En dan kom je in een heel eind. En ik ga, Eline, echt voor jou, ga ik zo meteen voor jou kijken of we yoghurt op andere smaak kunnen krijgen. Heb je iets? Oh, dat zou heel fijn zijn. Wat vind je lekker? Vast bedankt, hè. Okay. Weet je wat het allerlekkerste was? Nou? En wat bestond toen ik er pas mee begon, 18 jaar geleden, dat is de smaak pina colada. Kijk! Met of zonder alcohol? Nou, voor mij liever met, maar het mocht niet. Maar pina colada is als eerste weggehaald uit het assortiment. Dus daar was ik toen heel teleurgesteld over. Helemaal goed. Eline, het wordt heel moeilijk te verstaan. Wij zijn ontzettend blij. En jij kan de gezichten van de zaal niet zien. Maar ze waren meer dan geïnteresseerd in jouw verhaal. Je mag nu het weer verlaten, want de mondhygiënisten gaan nu verder. En dan kan je weer terug naar die link die je eerder van mij hebt gekregen. Dan kan je gewoon weer de mondhygiënisten volgen. Ja. Oh, er mag nog even. Eline, je mag nog heel even blijven hangen. Er is nog één vraagje. Is oprecht een drinkvoeding die smaakt als een colada? Eline, ik ga dit voor je regelen. Het komt goed. We gaan elkaar treffen hierover. Er is pina colada smaak. Ik ga het voor je regelen. Fijn. Joejoe. Dankjewel. Dag allemaal. Dag.